Oh Jesús, para nos salir resplandeciente fuera de casa aquí, Señor. Oh Dios, para nos salir, Dios, algo diferente. Para nos por salir transformar. Para nos por salir en el Espíritu Santo, Señor. Para nos por salir, oh Dios, algo con semblante, Señor. Oh Jesús de Nazaret, nos está tirando carga en arriba, tarde, Dios. Nos está tirando carga en arriba, Señor. Tú nos pesonan, oh Dios. Tú nos preocupacionan. Tú nos doloran. Tú nos iniquidad, Señor. Nos está tirando arriba, Señor. Nos está poniendo en la bopiana, Señor. A bote cardina mientras nos está lavando. A bote cardina ahora nos está adorando. A bote cardina, oh Dios, ahora nos está nos manan. Padre, en el nombre de Jesús. Nos tem mucho costo en nuestra mente y en nuestro corazón. Pero cada vez nos está entregando un tour, Señor. Nos te entregamos turco, Señor. Menos de nos y más te amo, Señor. Nos queda yendimos, Señor, oh Dios, aleluya. Láganos mengua, Dios, para amo por crecer en nos, Señor Espíritu Santo. Oh, nos te mester de vos, Señor. Nos te mester de llenura, Espíritu Santo. Llena-nos copa, llena-nos copa, llena-nos copa. Llena-nos copa de baixa over, Señor. Abundantemente, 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 oh Dios, aleluya. Llena-nos copa, Dios, te rebosar. Llena-nos copa de rebosar, Señor. Nos te mester, oh Dios, aleluya. Para nos que de manera de eso, oh Dios, virgen, oh cinco sensato, Señor. Cutin lampi, oh Dios, y zeta. Llena-nos zeta, oh meinta. Llena-nos zeta, Dios. Llena-nos lámpara, Señor. A ver, nosotros tres turnos tinashinan cerca, bo. Pa amo llenan, Señor. Todo lo que nos tenga, oh Dios, aleluya. Nosotros tres cerca, bo, Señor. Pa amo llena, Señor. Llena-nos corazón de boa palavra. Llena-nos mente, Dios, de boa palavra. Llena-nos boca de boa palavra. Llena-nos corazón y en de alabanza, Señor. Oh Jesús, nos te entregamos turnos tinashinan. Llenan, Señor. Tata un espíritu, un milagre, Señor. Convertinan, oh Dios, aleluya, en vinha fresco, Señor. Oh Dios, en el nombre de Jesús. Oh Tata, nos está trece, Dios, aleluya, todo lo que nos tiene. Para que por contener, oh Dios, es vinha fresco aquí, Señor. Abollena-nos com vinha fresco, Señor. Para vinha novo, Dios, aleluya. Den saco novo, Señor. Vinha novo, Señor. Den saco novo, Señor. A ver, nos quer recibir coisas tão diferente. Para nos tocar uma coisa tão diferente. Para nos te llamar a coisa tão novo, Señor. Renovarán, Señor, cada día. Renovarán cada día de nós, Señor, Espíritu Santo. Espíritu Santo, Espíritu Santo, Espíritu Santo, Espíritu Santo. Move, move com poder, Señor. Move com autoridade de boca, Señor. Amo de invitado especial. Nos estamos humillando mesmo, Dios, aleluya. Rinde honor na abo. Brindamos tu alabanza. Pasamos de rei de reina. Senhor e Senhor. E bota presente aqui dentro. Bota presente aqui dentro. Bota presente aqui dentro, Jesus. Recibe glória. Recibe glória. Recibe tu alabanza. Tu adoração, Senhor. Para poder cantar en novo, Dios, aleluya. Melodía en novo en nuestro corazón, Señor. Para nos por alabar con él, Dios, aleluya. Aleluya, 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 aleluya. Oh Rey de Reina, Señor de Señor, oh Dios de poder y autoridad. Amo ti en nombre de tu poder. Nombre va tu nombre. No tiene otro nombre de una N, riba cielo ni bau de cielo. Uno de nombre de Jesús. El nombre que nos está adorar. El nombre que nos está alabar. El nombre que nos está llamando allí. El nombre de tu poder. El nombre de Jesús. Jesús de Nazaret. Jesús de Nazaret. Jesús de Nazaret. Nos te clamamos, Dios. Nos te clamamos, Señor. Nos te entregado, Dios, aleluya. Tu honor y gloria, nabo, Dios. A merecer gloria. A merecer alabanza. Jesús de Nazaret. Jesús de Nazaret. Aleluya. Aleluya. Santo está, Señor. Santo está, Señor. Aleluya, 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 aleluya. Gloria a Dios, gloria a Dios, gloria a Dios, gloria a Dios. Nos te rindió homenaje a vos, Señor. Nos te recibió, Dios, aleluya.
Tudo lo que va a trazer para nós, Senhor. E a cambio nós te donamos nossa alabança. A cambio nós te donamos nossa oração. A cambio nossa sanidade. Nós te alabamos. A cambio nossa liberação. Nós te alabamos, Senhor. A cambio de bom poder, nós te alabamos, Senhor. Com tudo lo que tem em nós te alabamos, Senhor. Para tu um bom lugar, me meio de nosso coração, Senhor. Aleluia, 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 aleluia. Laga cielo não tem boa alabança de tarde, meu irmão. Laga cielo tem boa alabança. Laga boa alabança sube mais allá que plafond. E llega el trono de Dios como un perfume agradable. Aclama a Dios con grito de júbilo y alabanza. Pues está digno. Él hace cosas tan grandes y maravillosas para nosotros. Aleluya. Aleluya. Nós te sirve um bom Deus. Nós te sirve um Deus bom. Um Deus que te hace milagre. Um Deus poderoso. Um Deus grande. Um Deus fuerte. Aleluia. Glória a Deus. Deus me ensinar, minha irmã, hoje tarde. Laga nos lanta para orar. E começar a agradecer a Deus pelo que Ele vai fazer. Amém. De nós hoje tarde. Amém. Começar a agradecer a Deus. Simplesmente agradecer. E me danke pelo que Ele vai fazer. Lo que Ele começar a se cala. Mas mientras bota aqui não, Deus também está guardando bocas. Mientras bota aqui não, Deus também está sorupado. Mientras bota aqui não, Ele também está take care de todo o problema não. Começa a agradecer Ele. Começa a me danke. Danke, Senhor. Danke, Senhor. Danke, Senhor. Mas que ainda não mira, pero quer. Mas que não mira, quer. Mas que não mira, confia. E sabe que Deus está bom e Deus está fiel e justo. E Ele sale a nosso favor. Deus lo sale a nosso favor. Simplesmente agradecer Ele. Com coração de gratitude. Com coração de gratitude. Aleluia, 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 aleluia. Danke, Senhor. Danke, Senhor. Danke, Senhor. Danke por tudo que botaste para nós, oh Rei. Danke, me te amado Jesus. A base costa maravilhoso. Costa com o N não porasse para minha base, Senhor. Tá pensando nós está agradecido. Tá pensando nós te amamos. Danke, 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 Tata. Danke, Senhor. Aleluia. Danke, Senhor. Glória a Jesus. Aleluia. Aleluia, aleluia, aleluia. Aleluya. Gloria a Dios. Gloria a Dios. Gloria a Dios. Santo bota Jesús. Santo bota Jesús. Santo bota Jesús. Santo bota Jesús. Nós te alabamos, güey. Nós te adoramos, güey. Recibe tu honra, recibe tu gloria. Recibe tu honra, recibe tu gloria, Dios. Grande botar, maravilloso botar. Ele vai botar, Senhor. Ele vai botar, Senhor. Ele vai botar, Senhor. Ele vai botar, Senhor. Danke Dios nos de bocaça o tarde. Oh Tata, danke nos por de bocaça o tarde, oh Dios. Danke nos por de bocaça o tarde, oh Dios. Danke nos por isso nos manem e alabamos. Isso nos manem e adoramos. Isso nos manem e sabemos como está digno, como está poderoso, como está grande, como está único, oh Dios. Não tem nenhuma maneira boa. Não tem nenhuma maneira boa. Não tem nenhuma maneira boa. Oh, danke, Senhor Jesus. Danke, Senhor Jesus.
honor. Nos dà una butura gloria. Nos dà una honor. Aceita nos regalo na bo Senhor. Nos dà una honor. Nos dà una butura gloria. Nos dà una honor. Aceita nos regalo na bo Senhor. Nos dà una honor. Nos dà una butura gloria. Nos dà una honor. Aceita nos regalo na bo Senhor. Nos dà una honor. Nos dà una butura gloria. Nos dà una honor. Aceita nos regalo na bo Senhor. Sube más, sube más, sube más. Nos dà una honor. Tu gloria. Nos dà una butura gloria. Nos dà una honor. Aceita nos regalo na bo Senhor. Nos dà una honor. Nos dà una butura gloria. Nos dà una honor. Aceita nos regalo na bo Senhor. Aleluya. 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 Danke, Señor Jesús. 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 Se eu por alabar a Deus, se eu por adorar su santo nombre. Tu ne alabanza, tu ne gloria. Geef hem glorie, geef hem aanbidding. Que é só te merecer. Dat hij alleen verdient. Que é só te merecer. Dat hij alleen verdient. Que é só te merecer. Dat hij Aleluya. alleen verdient. Nós está juntos em união. Nós está juntos em união. Alabanza y adoración. Nós está juntos em união. Alabanza y adoración. Alabanza y adoración. Nós está juntos em união. Alabanza y adoración. Nós está juntos em união. Alabanza y adoración. Sim, nós está juntos em união. Alabanza y adoración. Sim, nós está juntos em união. Alabanza y adoración. Anto for di cielo, Spirito Santo abaja. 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 Spirito Santo llénanos, llénanos, llénanos. Spirito Santo llénanos. Llénanos con amor. Espíritu Santo llénanos, llénanos, llénanos. Espíritu Santo llénanos. Llénanos con amor. Nós está juntos em união. Alabanza y adoración. Sim, nós está juntos em união. Alabanza y adoración. Nós está juntos em união. Alabanza y adoración. Sim, nós está juntos em união. Alabanza y adoración. E nós está juntos em união. Alabanza y adoración. Sim, Deus que nos dê união. Alabanza y adoración. Sim, Deus que nos dê união. Alabanza y adoración. Den alabanza e oração. Alabanza y adoración. Anto for di cielo. Espíritu Santo abajo. For di cielo. Espíritu Santo abajo. For di cielo, Espíritu Santo abajo. For di cielo, Espíritu Santo. abajo. Espíritu Santo llénanos, llénanos, llénanos. Espíritu Santo llénanos, llénanos tu amor. Espíritu Santo llénanos. Llénanos, llénanos. Llénanos con amor. Espíritu Santo llénanos. Llénanos, llénanos. Espíritu Santo llénanos. Llénanos con amor. Espíritu Santo. Llénanos, llénanos, llénanos. Espíritu Santo. Llénanos, llénanos con amor. Espíritu Santo llénanos, llénanos, llénanos. Espíritu Santo llénanos, llénanos tu amor. Llénanos, Señor, llénanos, Señor, llénanos, Señor, llénanos tu amor.
Señor, llénanos, Señor, llénanos, Señor, llénanos tu amor y llénanos, Señor, Llénanos, Señor. y llénanos, llénanos tu amor y llénanos, Señor, Llénanos, Señor. y llénanos, Señor. Espíritu Santo, llénanos, Llénanos, llénanos. Espíritu Santo, Llénanos, llénanos, llénanos con amor. Espíritu Santo, Llénanos, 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 llénanos. Espíritu Santo, Llénanos, llénanos, llénanos con amor. Espíritu Santo, Llénanos, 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 llénanos. Espíritu Santo, llénanos, Espíritu Santo, llénanos, Espíritu Santo, Llénanos, Espíritu Santo, llénanos. Espíritu Santo, llénanos, Espíritu Santo, Llénanos, Espíritu Santo, llénanos, Espíritu Santo, llénanos. llénanos, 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 llénanos. llénanos, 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 llénanos. Espíritu Santo, Espíritu Santo, Espíritu Santo, Espíritu Santo, Espíritu Santo, llénanos, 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 llénanos. llénanos, Llénanos, tu poder, tu llénanos. unción, tu Llénanos, poder, llénanos. llénanos, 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 llénanos. llénanos, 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 llénanos. llénanos, Espíritu Santo, Espíritu Santo, Espíritu Santo, Espíritu Santo, llénanos, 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 llénanos. llénanos, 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 llénanos. cubo poder, Llénanos, cubo amor, llénanos. cubo unción, Llénanos, cubo poder, llénanos. cubo amor, Llénanos, y cubo gozo, y cubo paz, Llénanos. cubo alegría, Llénanos. Espíritu Santo, Llénanos. llénanos, llénanos. Espíritu Santo, Llénanos. llénanos, Llénanos, Espíritu Santo, Llénanos. Espíritu Santo, Llénanos. Espíritu Santo, Espíritu Santo, Llénanos. Espíritu Santo, Llénanos. Espíritu Santo, Llénanos. Espíritu Santo, Llénanos. llénanos, llénanos. llénanos, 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 llénanos. llénanos, Llénanos. llénanos, Llénanos. llénanos, Llénanos. llénanos, Llénanos. llénanos, llénanos, Llénanos. poder de Dios, Abba, Abba. el poder de Dios, Abba. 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 el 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 poder de Dios, Abba. muralla nanta tembla, Dios Abba. muralla nanta sacude, Gloria a Dios Abba. muralla nanta bashabo, Gloria a Dios Abba. muralla nanta bashabo, Gloria a Dios Abba. muralla nanta Gloria tembla, a Dios Abba. muralla nanta Gloria tembla, a Dios Abba. muralla nanta sacude, Gloria a Dios Abba. muralla nanta Gloria a sacude, Dios Abba. gloria a Dios, gloria a Dios, Abba. gloria a Dios, Abba. gloria a Dios, Abba. líbanos, Abba. el Abba, Abba. el poder de Dios, Abba. el Abba, Abba. líbanos, Abba. el poder de Dios, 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 Abba. el Abba, Abba. líbanos, Abba. el Abba, Abba. riba mí, Abba. el Abba, Abba. riba vos, Abba. riba vos, Abba. riba vos, Abba. riba vos, Abba. riba mí, Abba. riba mí, Abba. riba mí, Abba. ribanos,
Dio, Abba, candela di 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 Dio, candela di Dio, candela di Dios, candela di Dios, candela di Dios. Abba, Espíritu Santo, llénanos, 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 Espíritu Santo, llénanos, llénanos tu amor. Espíritu Santo, llénanos, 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 llénanos tu amor. Espíritu Santo, llénanos, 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 Espíritu Santo, llénanos, llénanos tu amor. Aleluya. ¿Quién vive? ¿Quién vive? Y a su nombre. Y a su nombre. Aleluya. Vendrá el enemigo como río vendrá el enemigo, pero Jehová levantará bandera contra él, levantará bandera. Si el enemigo viene como río, pero Jehová levanta la bandera contra él, levanta la bandera, pero Jehová levanta la bandera contra él, levanta la bandera, pero Jehová levanta la bandera contra él, levanta la bandera, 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 oh levanta la bandera, levanta la bandera, levanta la bandera, levanta la bandera, oh levanta la bandera, levanta la bandera, levanta la bandera, levanta la bandera, oh levanta la bandera, levanta la bandera, oh levanta la bandera. levanta la bandera, Oh sí, levanta, levántala, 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 levanta, levanta, oh levanta la bandera, levanta la bandera, oh levanta la bandera, levanta la bandera, oh levanta la bandera, levanta la bandera, oh levanta la bandera. levanta la bandera. Si el enemigo viene como río, Viene el enemigo, pero Jehová levanta la bandera contra él. levanta la bandera, Si el enemigo viene como río, viene el enemigo, pero Jehová levanta la bandera contra él, la bandera, levanta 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 la bandera, oh levanta la bandera, levanta la bandera, oh sí levanta, levanta la bandera, levántala, levanta, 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 levanta tu bandera para arriba, levanta, levántala, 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 levanta, levanta la bandera, levanta la bandera, levanta, enséñate victoria, levanta la bandera, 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 a que el diablo venga, levanta la bandera, levanta la bandera, levanta la bandera, tú no estás derrotado, levanta
Tú no estás derrotado. Levanta la bandera. Tú no estás derrotado. Levanta la bandera. Aunque el diablo se levante, Levanta la bandera. aunque el diablo se oponga, Levanta la bandera. porque Jehová va contra él. Ay, levanta la bandera. Porque Jehová va contra él. Levanta la bandera. Si Jehová levanta la bandera, Levanta la oh bandera. Jehová levanta bandera. Levanta la bandera. Jehová levanta bandera. Jehová levanta bandera. Jehová levanta bandera. Jehová levanta bandera. Si Jehová levanta bandera. Jehová levanta bandera. Oh si Jehová levanta bandera. Jehová levanta bandera. Oh si Jehová levanta bandera. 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 Jehová levanta. Jehová levanta bandera. Jehová levanta bandera. Jehová levanta bandera. Jehová levanta bandera. Oh, si Jehová levanta bandera. Jehová levanta bandera. Jehová levanta. ¡Ay, Dios mío! Jehová levanta Oh, bandera. sí, Jehová levanta bandera. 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 Llama la baja. Jehová levanta bandera de victoria. Jehová levanta bandera de victoria. Jehová levanta bandera. Ay, sí, Jehová levanta bandera. Jehová levanta bandera. Jehová Levanta bandera. Jehová levanta bandera. Oh, sí, Jehová levanta bandera. Jehová levanta bandera. Sí, Jehová levanta bandera. Jehová levanta bandera. Yo no sé cuál es tu situación. Jehová Ik weet niet levanta welke bandera. situatie je in Yo no sé zit. cuál es tu problema. Ik weet niet Jehová welke probleem levanta je hebt. bandera. Pero esta vez, Maar deze keer, Jehová Jehová. levanta bandera. Jehovah, Jehová Jehovah, levantará Levanta die bandera. zal opstaan. bandera. Hij zal een vlag op laten levanta staan. Jehová levantará bandera. Jehovah zal die vlag laten Jehová opstaan. levantará bandera. Jehovah zal de vlag op Oh, laten staan. levántate, levántate, levántate. Opstaan, sta op. Oh, sí, Jehová levanta bandera. Jehová levanta bandera. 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 Ay, sí, mi Dios levanta bandera. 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 Mi Dios levanta. Declaro, declaro. Mi Dios levanta qué? Mi Dios levanta bandera. Ay, sí, mi Dios levanta bandera. Verklaar het. Levanta la bandera. En tu problema. En uw probleem. Dile, mi Dios. Zeg, mijn God, Mijn God. levantará bandera. hef de vlag op. No importa el problema. No importa el proceso. Het maakt niet uit het probleem of het proces. Maar mijn God, Pero Jehová, mijn Jehovah, mijn God, tu Dios, uw God, levantará die zal laten opstaan. bandera. Een vlag. Mi Dios levanta bandera. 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 Oh sí, mi Dios levanta bandera. Oh sí, mi Dios levanta bandera. Contra él levantará bandera. Pero Jehová levantará bandera. Contra él levantará bandera. ¿Pero quién? Pero Jehová levantará bandera. Contra
Israel levantará bandera. Aleluya. Pero Jehová levantará bandera. Aleluya. He's an awesome God, He reigns. My God is an awesome God, He reigns from heaven above with wisdom, power, and love. Our God is an awesome God. My Our God God is an awesome God. He reigns from heaven above with wisdom, power, and love. Our God is an awesome God. Díselo, my God. My God is an awesome God. He reigns from heaven above with wisdom, power, and love. Our God is an awesome God. My God is an awesome God. He reigns. With wisdom, power, and love. Our God is an awesome God. Our God is an awesome God. He reigns from heaven above with wisdom, power, and love. Our God is an awesome God. Our God is an awesome God. He reigns from heaven above with wisdom, power, and love. Our God is an awesome God. Our God is an awesome God. He reigns from heaven above with wisdom, power, and love. Our God is an awesome God. Our God is an awesome God. He reigns from heaven above with wisdom, power, and love. Our God is an awesome God. Our God is an awesome God. He reigns from heaven above with wisdom, power, and love. Our God is an awesome God. Is an awesome God. He reigns from heaven above with wisdom, power, and love. Our God is an awesome God. He reigns. He reigns. Yes, He reigns. He reigns. Our God is an awesome. Tell everybody, say He reigns. Oh, say He reigns. Oh, He reigns. Oh, our God is an awesome God. One more time, say He reigns. Yes, He reigns. He reigns. Oh, He reigns. Our God is an awesome God. Our God is an awesome God. Hallelujah. Hallelujah.
por no me estar de ti, temor, de maita lo tengo so, problema na lo moveva, pa sombra mi amigo Cristo, lo quita turbo lágrima. E se o coração tá triste, a sabomar e declarar, missa comigo lugar, me dá o vencedor, não te importa com duro e luchata. Tempo ma mi vida da. No preocupa vos no me estés de temor, y mainda lo tengo son, problema lo moveva, mas sombra mi amigo Cristo, Sombra mi amigo Cristo, lo quita turbo lágrima, lo quita turbo y si lágrima. avevo corazón da triste, Y si vo corazón da triste, hasta mai declarar, missa comigo lograr, me dá vencedor, não te importa com duro e luchar, tempo ma mi vida missa comigo lograr, me dá vencedor, não te importa com duro e luchar, tempo ma mi vida qualquer sombra ni bobise. E ora prueba vim, cu casi bom por soportar, meu amigo e ser querida, eu não perdonava mais. E se você com meu amigo Cristo, lo quita turbo lágrima. Então me se avevo coração da triste, Vivo corazón da me triste, senti só mamãe e declarar, sabo mai declarar comigo alegre, missa comigo nós somos lugar, um vencedor, dá vencedor, não no te importa con duro e luchata, tempo ma mi vida pro Cristo lo me vence, pro Cristo lo mi vence, dicemi por tus cos, vencemi por tu cor, no te importa con duro e luchata, tempo ma mi vida pro Cristo lo me vence, por Cristo lo mi vence, vencemi por tu cor, no te importa con duro e luchar, tempo ma mi vida pro Cristo lo me vence, con Cristo lo mi vence, dicemi por tus cos, vencemi por turcos, no te importa con duro e luchar, tempo ma mi I vida know that I can make it. I know that
stand. No matter what May come my my way. life is in your My hands. life is in your With hands. Jesus I can make it. With Jesus I With Him I know I can stand. You can stand. No matter No what matter may come what, my way. no matter what, My life is in your hands. No matter what may come my way. no matter what, My life is in your hands. No matter what, no matter what may come my way. My life is in your hands. No matter what may come my way. My life is in your hands. No matter what may come my way. My life is in your hands. no matter what, my life is in It's in your hands. no matter what may come my way. My life is in your hands. I exalt thee. I exalt the glory. You are worthy of it all. You are worthy, Lord. You are worthy of it all. For from you are all things, and to you are all things. You deserve the glory. You are worthy of it all. You are worthy, Lord. You are worthy of it all. Because you are all things, for from you are all things, and to you are all things. You deserve
the glory. You are worthy. You are worthy of it all. Worthy, Lord. You are worthy of it all. For from you are all things, and to you are all things. You deserve the glory. You are worthy of it all. You are worthy of it all. For from you are all things, and to you are all things. You deserve the glory. Él es digno de toda alabanza y toda You are adoración. worthy of it Hij is all. waardig He van is de worthy, he is worthy, he is worthy to be For praised. from you are all things, and to you are Recibe all toda things. gloria, Jesús. You Ontvang alle deserve the glorie. glory. Recibe toda gloria, oh Dios. Ontvang alle glorie, o Heer. Bienvenido Espíritu Santo. Welkom, Heilige Geest. Bienvenido Espíritu Santo. Welkom, Heilige Geest. Recibe gloria. Ontvang glorie. Recibe alabanza. Ontvang aanbidding. Recibe nuestra adoración. Ontvang Tú aanbidding. mereces. You deserve U the You verdient glory. deserve het. it. You deserve it. You are worthy of it all. You are worthy. You are worthy of it all. For from you are all things, and to you are all things. You deserve the glory. Cómo te amamos, Yeshua. Cómo te amamos, Yeshua. Cómo te amamos, Yeshua. Cómo te amamos, Yeshua. Oh, oh, cómo te amamos, Yeshua. Cómo te amamos. Si tú lo amas, díselo, díselo. Yeshua. Als je van hem houdt, zeg Cómo tegen te hem. amamos. Cómo te Oh, hoe amamos. houden wij van u? Yeshua. Cómo te amamos, Yeshua. Cómo te amamos, cómo te amamos, oh, Yeshua. Cómo te amamos, Yeshua. Cómo te amamos, cómo te amamos, Yeshua. Cómo te amamos,
Yeshua. Como te amamos, como te amamos, Yeshua. Como te amamos, Yeshua. Como te amamos, Yeshua. Como te amamos, oh, Yeshua. Yeshua, te amamos, como te amamos, oh, Yeshua. Como te amamos, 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 aleluya, Yeshua. Recibamos con un fuerte aplauso al pastor John, amén. Como te amamos, Yeshua. Como te amamos, Yeshua. Aleluya. Gloria a Dios. Glorie aan God. Qué tremendo atmósfera del Señor. Wat een geweldige atmosfeer van de Heer. Quem había para expectar algo de Dios. Amén. Wie is gekomen om iets te verwachten van de Heer deze middag? Aleluya. Me sabe que Dios te va a hacer algo. Ik weet dat God iets gaat doen. Y me te llama Dios dankie. En ik dank God Para Pastor David y su casa. Romans Genesis y también de la iglesia. Ik dank God voor pastor David en zijn vrouw Genesis en de hele gemeente. Para así avatar met een privilegio. En dat ik deze middag de voorrecht heb Die papia e palabra de Dios. om het woord van de Heer te spreken. Y ave prometo nos vai de palabra. Voordat we in het woord gaan, Me tabata que a canção que o pastor David canta, bota não se pode pedir traspasso ave. wij gaan spreken over een oversteek, over een overgang. Sim, nós vai papi over die eigenlijk doorbraak. Wij gaan praten over een doorbraak. Traspasso. Een doorbraak. Que passou Deus que doet nos victoria riba victoria. Want God wil ons overwinning boven overwinning geven. Nós ting victoria acaba. Wij hebben al de overwinning. Pero het importante para nós maar het is belangrijk dat wij weten. Anche kiko passa door die den vida. Wat je ook door het leven heen gaat. Dios te queda Dios. God blijft God. Y está todopoderoso. En hij is de Almachtige. Pensei, prometo nos bij de palabra bien más. Dank pastor David, dank u. Dank u, pastor David. Dank u pa invitatie. Dank u voor de uitnodiging. Pero e canción Cuba tabata canta maar het lied dat u heeft net gezongen. Es un kuta
everything comes from you. You are everything. Okay. Nós também cantamos no papiamento, bom? Nós We gaan het cantamos zingen in no het papiament. bom? Mas so het vai assim, turco está bem de bo. E de bota turcos. Alles komt van I. Bo merece gloria. U verdient de glorie. Bota digno de turcos. U bent waardig. digno di turco. U bent waardig over alles. Bota digno di turco. Alles komt van Turco u. sabe de bo. Merece gloria. Bota digno di turco. U bent waardig over alles. Bota digno di turco. Turco sabe merece gloria. Bota digno di turco. Bota digno di turco. Turco sabe de bo. E bota turcos. Merece gloria. Bota digno di turco. Bota digno di turco. Turco sabe de bo. Bota turcos. Merece gloria. Merece gloria. Merece mi Dios. Merece gloria. U verdient de glorie. Halleluja. Merece gloria. Doe net anche quando ti miro con milagri. Geef hem Anche dank. quando ti miro Dat je zegt dat je wonderen ziet. Oh, halleluja. Merece gloria. Merece gloria. Halleluja. Dank je, Señor. Gloria al santo nombre, Señor. Glorie aan uw heilige naam. Señor. Oh, Señor, mi Dios. Oh, halleluja. Espíritu de Dios está aquí, Nana. De geest van God is hier. Oh, halleluja. Die manier een espíritu de adoración. Er is een geest van aanbidding. Espíritu de Dios está aquí, Nana. De heilige geest is hier. Halleluja. Oh, halleluja. Pero más bien para mí traes una palabra. Maar ik ben gekomen om een woord te brengen. Palabra que Dios pone arriba en mi corazón. Een woord dat God op mijn hart heeft Ahora me estaba gezet. papi con pastor David. Toen ik met pastor David was aan het praten. Anto era invitar mi papini. En hij heeft me uitgenodigd om te komen. Anto ori no estamos. Sí. Anto lo cual mi quiera mi abrir mi corazón. En wat op mijn hart is gekomen, Ta traspaso. is doorbraak. Y mi que bailesa fue 2 Samuel. En ik wil lezen uit 2 Samuel, Capítulo 5. vers 5. Mi que lesa es palabra de Dios. Ik wil het woord van God lezen. Y es importante para nos leer la palabra de Dios. Het is belangrijk dat wij het woord van God lezen. Mi saco se que nos mi que invitato rende polanta para pero En bij ons no me stelanta para amo di trainer sin anto de no sigre pero es fine bo pacinta pero mi te bella sa fei 2 Samuel 2 Samuel
capítulo 5, vers 5. versículo 17. Hoofdstuk 5, vers Ora 17. Filisteo não entende que não consagrar David como rei de Israel, não tur abini, que tur asali não trupa não para capturar David. Pero David atende, ele retirada em sus pelong alto denseiro. Ora o Filisteo não abin plama den vaia de Rafaim. David a consultar Senhor e puntre, me por atacar o Filisteo não, bota entregar não de mi man, e Senhor a contestar, sim, atacaram, mas sobre mim tá entregar não seguro de momento. David a chega Baal Perazim e a derrotar o Filisteo não. E ora ele avisa, Senhor, apai-me dilante, e abre passo contra meu inimigo de maneira água tá abre seu caminho. Pensei, ela chama o lugar Baal Perazim, Senhor, tá abre caminho. Amen. Me quer para bepaalde kom rato mais bang in Juan capítulo 4. Ik wil dat u naar Johannes hoofdstuk 4 gaat. Juan capítulo 4, me quer lees outra escritura in aan. Johannes hoofdstuk 4. Me também lees versículo 13. Jesus a contestar, quem que bebe for de água aqui, lo vuelve a ser. Mas es que bebe for de água que ami do ne, lo não haya set nunca mais. E água que ami lo do ne, lo pira maneira fuente de água que ta brota e corre para dar vida eterna. Halleluja. Tata Santo, nós estamos diante do trono, we tarde, Vader, wij komen voor uw troon deze middag. Senhor, imita ora com abo, Senhor, por ungime, Senhor, também com irmão, desca, Senhor. Senhor, apacina 13 palavras que vou pôr no meu coração com claridade, Senhor. Senhor, que o abo toca para sobre a palavra, nota volve back baixi, Senhor. Assim lo qual que pegasse, Senhor. Senhor, libra, Senhor, Senhor, dona vitória, Senhor, toca, sana, tata. No nome de Cristo Jesus, e tu reina te bisa. Amém. Amen. Vou tomar assento. U mag gaan zitten. Halleluja. Halleluja. Aminta. Deze middag, Of oude tarde, zie. Mike papia over die maneira maar bisacaba door die traspasso. ik wil spreken over doorbraak. Breakthrough. Que mendi. Doorbraak. Nos mestre traspasso não de nos vida. Dat wij doorbraak in onze levens moeten krijgen. Mas sobre nós bibando den laatste tempo na. Want wij leven in de laatste tijden. E nos mestre saque dia na tabira dia pa dia mas malo. En dat wij moeten weten dat de dagen moeilijk worden. E hen nang amor lo fria e nang lo kai for die fé. En de liefde van de mensen zullen koud worden en ze zullen uit geloof vallen. Jesus avisa de Mateus 24:2. Jezus zei in Matthäus 24:12 Maar dat lo plama assina tanto com amor die hopiende lo fria. dat de slechtheid van de mensen zullen vergroten en de liefde zal koud worden. Maar es un que perseverar até na final. Maar degene die vasthoudt tot aan het einde, volhard. volhardt tot het Mas einde. perseverar nos mestre perseverar. Want wij moeten volharden. Bisa sumani bonos cinco perseverar. Zeg degene naast jou, wij moeten É tão volharden. importante. Het is belangrijk, Para sobre den Juan 4:4. want in Johannes 4 vers 4, No, just 4. Que nós lemos agora. wat wij net hebben gelezen, Jesus está bisa sunco bebe for de algo amilo do ne lo haya set nunca mais. degene die van het water drinkt die ik aan hem geef, die zal nooit meer dorstig zijn. Então bisa elo bira fuente de água que lo brota de corre para vida eterno. Hij zal een bron zijn van levend water. E tem tempo nang aqui mais que nunca nos tem quase oração. En in deze tijden, meer dan nooit, moeten wij bidden. Nós precisamos estar consciente riba nos salvação. Wij moeten met wijsheid werken met onze redding. Nós temos que trazer riba para assim nós construir o reino de Deus. Zodat wij het koninkrijk van God kunnen bouwen. Para nós seguir Cristo Jesus. Zodat wij Jezus kunnen Nós volgen. precisamos que perseverar. Wij moeten volharden. E que ficar. En wij moeten focus Riba zijn promessa nang que Deus a dona cada de nós. op de beloftes die de Heer ons heeft gegeven voor ieder van ons. En deze middag als je hier bent, als je geen belofte hebt van God, voordat deze dienst afgelopen is, zal God je een belofte geven. Want God heeft ons beloftes gegeven
gegeven. Al degenen die God ontvangen, die hebben allemaal een belofte. Dios ha dado nos promesa. God heeft ons beloftes gegeven. Quanto de nós conhece Juan 3:6? Hoeveel van ons kent Johannes 3:16? Dios estima mundo assim tanto. Want God heeft zo lief de wereld gehad dat hij zijn enige geboren kind voor alle die in hem geloven, die zullen gered worden en die hebben lang leven. Eeuwig leven. Wat God vandaag wil, hij wil onze hart. Zeg tegen degene naast jou, God wil jouw hart. Want als God jouw hart heeft, dan zal je van overwinning naar overwinning gaan. De nome de Jesus. Alles wat je God vraagt in Jezus naam. Alles wat je vraagt in Jezus naam zal gebeuren. Zal gebeuren. Maar hij komt met wat geloof jij? Wat er gebeurt. Dat God ons iets belooft. Maar je ziet het tegenovergestelde. Maar de Bijbel zegt, als wij gaan volharden, dan zullen wij overwinning krijgen. En wij zullen tot de beloftes komen dat de Heer ons heeft gegeven. Hier zien we in 2 Samuel. Dat David heeft deze plaats Baal Perazim genoemd. Hij zei, de Heer ging voor hem. De weg heeft ze opengemaakt tegen zijn vijanden. Zoals de wateren zijn wegen doormaakt. Hij heeft hem Baal Perazim genoemd. Want de Heer maakt een weg. En ik wil je vandaag laten weten dat de Heer een weg zal maken. Misschien zie je het niet. Maar hij is goed. Want wij dienen God niet voor wat wij zien. Maar wij dienen God vanwege ons geloof. En geloof is eigenlijk dat wij niet zien. Maar wij weten dat het zal gebeuren. Het is belangrijk. Ik wil je dat God een plan met je leven heeft. Het maakt niet uit wat er gebeurt. God zijn plan blijft staan. En wij moeten geloven dat God ons overwinning wil geven. God heeft David een belofte gegeven. God heeft David beloofd. Als hij de bediening gaat op laten staan. In 1 Samuel 13:14. Hij zal, de koninkrijk zal niet vergaan. Ik zal een man zoeken achter mijn hart. Dat was Saul. En hij heeft de koningschap afgedaan van Saul. Want hij heeft het niet gedaan wat de Heer heeft gezegd. Vanuit de profeet Samuel. En één ding kan ik zeggen, broeders en zusters. In het Oude Testament was het anders. Dan toen je God niet gehoorzaamde. Er waren dingen die heel erg waren. Maar glorie aan God. Dat wij leven in het Nieuwe Testament. Glorie aan God. De Bijbel zegt in Johannes 1. In de vers 17. De wet is gekomen vanwege Mozes. Maar genade en waarheid is gekomen vanwege Jezus. Dus daarom zeggen wij vanwege de genade. Ik zeg nu tegen God, het is de genade dat ik nog leef. En heel veel van ons zeggen, de genade van God dat ik gered ben.
En nu kan je tegen de Heer zeggen, ik dank God voor de genade. Wij moeten de dingen zien van een andere kant. Als God voor ons gezorgd heeft en ons gered heeft, dan zal Hij ons ook overwinning geven. Hij zal ons de doorbraak geven die we nodig hebben. De Heer zei tegen David, ik zal de troon vastzetten. En wij moeten begrijpen, als God jou een belofte geeft, het is ja en amen. Onze pastor heet David. En deze naam David is een speciale naam. God zoekt de mensen die voorbereid zijn en verlangen heeft om hem te behagen. We zien dat David verschillende kwaliteit had. Net zoals ons allemaal, God zoekt geen perfecte persoon. Als wij zeggen wij zijn voorbereid, dan gebruikt God ons. David had ook zijn zwakheden. Maar God heeft hem gekozen als een mens achter zijn hart. En hij zegt, vanuit je koningschap zal de Messias komen. Voor die reinado die David, nos Señor Salvador Cristo Jesús, vanuit de koningschap zal onze koning Jezus komen voor onze redding. Voor die enemigo. Zodat wij gered kunnen zijn van de vijand. 1 Johannes 3:8 zegt. Voor deze doel is Jezus gekomen. Amen. Je moet opstaan en zeggen, ik ben meer dan overwinnaar. Je moet belijden met je mond dat je meer dan overwinnaar bent. Je moet spreken en je moet erin wandelen. Want als je het niet gelooft, dan kan niemand het geloven. God wil je uithalen van de situatie. En Hij zal je overwinning geven. Zodat je Hem kan overheerlijken. Zodat je kan getuigen van zijn heerlijkheid. Want God is goed. Het water is hier iets heel wonderbaarlijks. 71% van deze wereld is uit water gebouwd. Water is heel krachtig. En David zei, Heer, die heeft de wegen opengemaakt. Hij heeft de wegen opengemaakt, net zoals de wateren erheen gaan. Hoeveel van ons weet dat water kracht heeft? Vroeger ging ik heel veel zwemmen en duiken. En ik weet dat water heel veel dingen heeft. Ik heb een vriend die ging duiken en hij is daardoor lam gebleven. Want water is krachtig. En we kunnen zien dat de mensen die in dat submarine zijn gegaan, ze wouden Titanic zien en ze zijn niet naar boven gekomen. De water is krachtig. En onze God heeft de water gemaakt. Net zoals Hij de Rode Zee heeft doormidden gescheiden. Wij moeten weten dat God krachtig is. Water is krachtig. Dus wij moeten weten dat water, die symboliseert iets heel belangrijk. Hij symboliseert het leven. Want de Heer zei, vanuit je binnenste zal de bron van levend water komen. Want God is
trouw. Pero Dios no te va para gente perfecto. Maar God zoekt niet naar perfecte David mensen. confia Dios voor die su juventud. David vertrouwde op God vanaf zijn jeugd. David diligentemente estaba busca Dios su cara. En David zocht de aangezicht van de Heer. Y su consejo con dependencia manera un. En zijn raad net zoals een kind. Estaba a adorar Señor. Hij aanbad God Por su ser y met dirigir. alles wat hij in zich had. Y dirigir inter Israel para si mescos. En hij leidde de hele Israël zodat ze dat ook kunnen doen. David humildemente reconoció que el Señor es el rey verdadero de Israel. En David erkende dat de Heere de koning van Israël was. Y público él obedece al Señor y lo cumple con su voluntad. En publiek heeft hij dat te kennis gegeven. Y Señor te pisa mai un hombre conforme mi corazón. En de Heere zei, ik heb een man gevonden conform mijn hart. Ahora tiene un boek que me lesa. En er is een boek dat ik gelezen heb. En ik ben deze man gaan begrijpen. En deze man schrijft. Het is papje over die con Dios te slijpt nos corazonen. En hij schrijft hoe God onze hart slijpt. Con Dios te forma nos corazonen. Hoe God onze hart vormt. Anto Reggie McNeil autor llama. En Reggie McNeil, zo heet de auteur. Het papje die 4 hombres. En hij praat over 4 mannen. Con Dios atra forma un corazón. Hoe God hun hart heeft gevormd. Het papje die Moisés. Hij praat over Mozes. Het papje die un corazón que taribo mission. En hij praat over een hart die op een missie is. Después het papje die Pablo. En hij praat over Paulus. Het is een hombre capturado door die Dios su corazón. En hij zegt de man die gevangen is naar Gods hart. Die gevangen is. Ja. Door Gods hart. Door Gods hart. En hij praat. Het papi de Jesus. Hij praat over Jezus. Jesus, het is het batimento de Dios su corazón. En hij zegt het is de hartslag van Gods hart. Y te importante para nosotros. En het is belangrijk dat wij Dios weten te slijpt nos corazonen. dat God onze hart slijpt. Dios te forma nos corazonen. Dat God ons hart vormt. Y pese a mí que bisabo. En vandaag wil ik u zeggen. No te importa que como pasa door die. Het maakt niet uit wat je doorheen bent gegaan. No te importa de qué situación bata. En het maakt niet uit in welke situatie je nu bevindt. Want God heeft al een wonder gedaan. No, a mí Dios. Ik heb God gezien. Así milagre een wonder doen. Heeft iemand gezien God een wonder doen? Dus als God het al heeft gedaan. En als je dat ervaart, kan hij dat nog steeds of nog een keer doen. En David toont zichzelf of laat zien. Hij drukt zichzelf uit. Hij drukt zichzelf uit. Het is in Psalm 37. Hij zegt in Psalm 37. Ik wil dat we daar even naartoe gaan. De Psalmo 37 versículo 1. Hij zegt in Psalm 37 vers 1. No consumi por motivo de malvado nang ni sea envidioso de acidonan de iniquidad, mas obra pronto nang lo guardo corta manera hierba y nang lo guardo marchica manera hierba verde. Hij zegt wees niet afgunstig of bedrijvers van ongerechtigheid. Benijd niet wie onrecht plegen, want zij verdorven snel als het gras en verwelken als een groene kruid. Wat die kon aanbekijken worden ja kijk waarom deze man geroepen wordt achter Gods hart. Hij zegt in vers 3, vertrouw op de Heer en doe het goede. Woon in het land en betracht getrouwheid. En hij zegt in 4, verlustig u in de Heere, dan zal hij u geven wensen van uw hart. Vers 5 zegt hij, wend uw weg op de Heere en vertrouw op hem en hij zal het maken. Wij moeten begrijpen dat David van God hield.
Então, pensa em Salmo 37, versículo 23 e 24. Hij zegt in Psalm 37, 23 en 24. É passo de gente estabelecido do Senhor e tem delícia em sua caminho. Halleluja. Door de Heer worden de schreden van de man bevestigd, aan wiens weg hij welgevallig heeft. Mas que trompeca, ele não cai, para sobre o Senhor lo sostener com sua mão. Wanneer hij valt, stort hij niet neder, want de Heer schraagt zijn hand. En deze middag wil ik u laten weten. God wil jou door doorbraak geven. Want David blijft zeggen. Den versículo 30 for die boca de justiça sal e sabedoria, su lengua ta papel justiça, e lei de Dios ta su coração, pa su pianan no slip. In vers 30 zegt hij, de mond van de rechtvaardige gewacht van wijsheid, zijn tong spreekt het recht. De wet van God is in zijn hart. Zijn schreden wankelen niet. En deze middag. Ik heb 3 dingen dat ik met u wil delen. 3 punten. Er zijn 3, maar ik wil je 4 geven. Hoeveel van ons houdt van God? Als je van God houdt, sta op en zeg amen. Dios quer para nos mover. God wil dat wij bewegen. Dios quer para nos papia. God wil dat wij praten of spreken. Eén ding heb ik geleerd. Palavra não como te confessar. De woorden die jij beleidt, ze hebben kracht. Não tem poder. Ze hebben kracht. U kan gaan zitten. Wij leven in de laatste tijden. En wij moeten met de wetten leven dat de Heer ons gegeven heeft. Er zijn 4 wapens dat wij als gelovigen moeten toevoegen aan onze leven. Dat wij doorbraak zullen krijgen in onze geestelijke leven. Wie wil een relatie hebben met God? Dat alles wat je vraagt, geeft hij jou. God wil ons zegenen. Maar de eerste wat wij moeten begrijpen, dat onze strijd niet tegen het vlees en bloed is. Het is in de realm van de geest. En dan manifesteert het in het natuurlijke. Eén ding ben ik gaan begrijpen op Curaçao. En dat de mensen tegen jou zeggen, kan je dat voor mij pakken, maar wees niet boos. Of pak dat ding voor mij, maar word niet boos. De enige plek in de wereld dat er iemand zegt dat je iets voor hem doet, maar dat je niet boos moet worden. Want de vijand die komt met boosheid, met woede. En heel veel van ons is boos. En je vraagt soms, waarom is hij boos? Maar hij kan zelf niet zeggen waarom hij boos is. Want wij strijden niet tegen het vlees en bloed. Er zijn dingen in je leven gebeurd. Van vroeger. Misschien je oma of je iemand heeft slecht behandeld. Maar je moet een hij wil je bevrijden van al deze strijd. Je weet niet waarom je boos bent. In de naam van Jezus. Dat de Heer jou een doorbraak zal geven. Je moet dat ding aan de altaar laten. Je kan niet mee naar huis nemen, maar je moet hem hier laten. Jezus, maak mij vrij. De duivel heeft geen plaats meer in mijn leven. Hij kan me niet meer vasthouden. Ik wil nieuwe dingen ontvangen. Ik wil met blijdschap opstaan. Ik wil dingen in mijn leven spreken.
Jesus avisa nos. Jezus zei tegen ons. De Mateo je zei Jesus me beturkos kuta mara ribatera mara den cielo. Dat alles die vast is op de gebonden is op de aarde is gebonden zal gebonden zijn in de hemel. En turkos dat die los ribatera en dat alles die los wat den los is cielo. Op aarde zal los zijn in de hemel. Dat is importante. Het is belangrijk. Jesus ha dado nos poder. God heeft ons kracht gegeven. Y autoridad. En autoriteit. Saca cosas na malo foi de nos vida. Om slechte dingen uit ons leven te Pablo halen. Tabisa, Paulus zegt, ik wil dit doen. Maar ik vind mezelf iets anders te doen. Wie kan mij verlossen van deze lichaam? Maar in de naam van Jezus, wij hebben kracht. Wij hebben kracht in de naam van Jezus. En het eerste wapen van doorbraak is. Arma de oração e interceder. Het is een wapen van bidden en voorbeden. Atitude humilde. Een nederige houding. Maar sobre David a consultar com o Senhor. Want David die heeft het met God besproken. Hij zei tegen de Heer, zal jij deze Filistijnen in mijn handen overhandigen? Voordat we een stap nemen, moeten wij eerst met God praten. Maar het is niet makkelijk in deze leven wat wij nu leven. Want de druk van het leven is op een manier dat wij geen tijd hebben om te bidden. Maar laat mij u zeggen, er is geen ding. Ik ben een ding gaan leren, iets gaan leren. Dat wij eerst moeten bidden voor alles. Want wij leven in de laatste tijden. En de vijand, hij zal komen. Hij wil komen om te vernietigen. En hij zal je afwijzen of afleiden. In de naam van Jezus. Maar hoeveel van ons weten dat God goed is? God is goed. En wij weten dat onze God in controle is. Hij probeert alle manieren. Maar als wij begrijpen in de geest dat wij in de geestelijke strijd zijn, dan moeten wij weten dat we ook een overwinnaar zullen eruit komen. Want als wij in deze leven zijn, dingen zullen gebeuren. Eén ding dat de vijand in deze tijden doet. Hij zal ons laten bezig zijn met allemaal dingen. Maar minder dat wij gaan bidden. John MacArthur zei dit. Hij zei dat iemand, als iemand niet gaat bidden, dan zal dat persoon geen connectie hebben met God. En dan zal de vijand zorgen dat alle gelovigen afhalen van het bidden. Vroeger toen wij gebedsdienst hadden, was er niemand, maar tegenwoordig wil niemand bidden. Maar in de naam van Jezus zullen we teruggaan naar bidden. Want zonder gebed zal niks gebeuren. En de vijand zal zeggen, ga maar door. En hij zal alles op je pad zetten, zodat je bezig blijft. Heb je niet gemerkt dat als je wil bidden, gaat je telefoon af? Soms moet je je telefoon uitdoen. Ga in je kamer en doe het op slot en ga bidden. Want de vijand gebruikt mensen. En hun weten zelf niet. Maar wij moeten bidden. Zeg tegen de broeder of zuster naast jou. De volgende gebed die we hebben, dan wil ik jou zien.
Bom, nós We gaan dat doen. Nós bota bij waar concosten daarbij cambia. Dan zal je zien hoe dingen Bota gaan bij waar veranderen. oração ta cambia situação, na ta move mang de Gebed Dios. zal situaties veranderen. Okay, die dos da dos arma de traspasso, de arma de palavra de Dios. De tweede doorbraak, de tweede wapen voor doorbraak is Het woord van God. het woord van God. Per palavra papia. Maar het woord, het gesproken woord. Ora bot bij door die turbulentie en betingu começar papia e palavra. Als je door alle turbulentie heen gaat, dan moet je het woord Ora vai a má spreken. notícia betingu papia e palavra. Als je slechte nieuws krijgt, dan moet je het woord spreken. Nos mester papia e palavra. Wij moeten het woord spreken. Pas sobre nos ta querer den e palavra. Want wij geloven in het woord. Dios aduna nos autoridade. God heeft ons autoriteit gegeven. We staan con esse centurion de Lucas 7. Kent u de centurion? Ja, de centurion, de Romeinse officier. Ja, de officier. Sim, estava su servidor estava tá malo. Zijn dienstknecht was ziek. Então Jesus disse atende me tá bem bocas. En Jezus zei, ik kom naar je huis. Pero ele disse Jesus, no. Maar hij zei tegen Não tá Jezus, digno para dentro nee. mi casa. Ik ben niet waardig om Me in tu mijn huis te homem pode komen. autoridade. Ik ben een man die onder de E me wet saco is. a de autoridade. En ik weet dat jij Diz autoriteit papia e hebt. palavra. Spreek het woord E me servidor lota cura. en mijn dienstknecht zal genezen. Aceita, ele disse, não mira fé assim na grande de inteiro Israel. En hij zag geen grotere geloof in hele Israël. Abira tempo para nós começar a queda papia palavra. Het wordt tijd dat wij het woord Nos blijven ta quebra, spreken. nos ta quebra Wij breken é hábito como diz hábito gewoonte. die que nos atende. Wij breken de gewoonte van wat Mucha- wij gehoord hebben. Muita sino lo boqueda. Oh kind, zo ben je en zo Wat zal je ik blijven. bendicionar bo yuna. Wat ik plaats dat je bendicionar bo kinderen gaat kas. zegenen, Wat ik je huis bendicionar bo zegenen, kasa. je- Wat ik je, bendicionar je man. Wat echtgenoot ik bendicionar. zegenen. Wat ik papia Je costa broeder bom. of je- Dios lo ayudava. je Dios broeder ta of vai je na zuster traspasso. zegenen. Dios En ta God zal pisava je lanta. doorbraak Dios ta geven. pisava. God Tende zegt, mi sta ta op. unto cubo. No Ik mi ben nabo bij je forza. en ik zal je Lo kracht qual con geven. sta papia top importante. Wat wij spreken is heel belangrijk. Tem boek como lezen, The Power of Words. Er is een boek dat ik gelezen heb, dat heet De Kracht van het Woord. Sim, die papia palavra nanti. Sim, você bisa um ter dia muito bom bira nada. Gewoon wat hinka algo denje. Als je een kind zegt de hele tijd, je wordt niks, dan zet je dat in dat kind. Camina Dios te visa kuyunan te bendicionan. En God zegt dat kinderen zegeningen zijn. Of no? Of niet. Of no? Of niet. Halleluja. Halleluja. Jeremias 33 visas, clama na mim, lo me contestavo. Jeremias 3 Mostrava vers 3 coisa zegt, grande, poderoso tot como mij. não sabe de. É de três armas. de derde wapen. Ou seja, pero Jesus mesmo assim, nós com papidi, toch? Jezus heeft ons geleerd hoe wij moeten vragen. Mattheus 7:7 diz pedir lo bom a parte. Mattheus 7:7 zegt, vraag en je zal gegeven worden. Nós temos que pedir Deus. Wij moeten God vragen. Mita vai ser de 3 com de 4 armas, de 3 de arma de alabanza. De derde is het wapen van aanbidding. Weapon of praise, alabanza, adoração. De wapen van aanbidding, lofprijs. Você ora met drente aqui dentro, ora met feed voor, ora met sali bij de auto bij koen kozen doen. Toen ik in de auto ging, Dat meneer para er was een meneer en de mevrouw buiten. Ik kom, wat is er daar? Wat gebeurt er daar? Het was een nieuwsgierig. Hij was een beetje nieuwsgierig. Ik ben nieuwsgierig, ik is kerk hebben, kerk. Ik zei tegen hem, we hebben kerk. Het was een Marokkaanse en een Nederlandse vrouw. Maar we zijn kerk hebben. En ik zei, we hebben kerk. Het is Ora, de zalving. En toen ik mijn auto uit de auto stapte, maar het is de zalving van God. En u moet weten dat uw pastors zijn gezalfd.
Deze man is een worshipper. Hij is een aanbidder. En dat is de wapen wat wij moeten hebben. Om met de duivel weg te jagen. Wij moeten een nieuwe lied hebben. Ik hou van God aanbidden. En ik hou van muziek maken voor God. En daar moet je waarderen wat je hebt. En muziek, onder drummer, Amerika, waar is de drummer? Ik zat naar een instrument te zoeken dat ik kon. Want de zalving is er. En als de zalving er is, en als de zalving van pastor, en hij gaf een paar akkoorden, dus ik ging er helemaal in. Want ik hou van bewegen. Want aanbidding is heel krachtig. En de aanbidding is zo krachtig. Eén ding zeg ik tegen mijn echtgenoot. Eén ding. Ik vertelde mevrouw iets. Ik vertelde mevrouw iets. Adoración, vooral, tem cierta canción como te tienen en español. Er zijn sommige lieden die ik in het Spaans hoort. Toevallig de nuestra iglesia madre. Ik heb het in de moederkerk gezien. Adriano Romero, tem pouco canção DJ. Jesus Adriano Romero heeft een paar Marcos Witt. Marcos Witt. Mamira Fernando, amo die cantante, Espíritu Santo, te necesito, envía tu gloria y majestad. Tú eres mi fuerza. Tú eres mi. Que men timpari canción korum nante dalmi. En er zijn een paar liederen, als ik zo hoor, dan raken ze mij. Ik weet wat God hier wil doen. De broeders of zusters die je niet gezien hebt, je moet tegen hen zeggen, er is opwekking. Er is een doorbraak die in deze gemeente zal komen. En toen ik hier binnenkwam, heb ik het gevoeld. Ik weet niet wat ik hier kwam tegenkomen, maar de zalving is er. En het wapen van aanbidding is er. Gelooft u dat? Ven Espíritu, ven. Kom, Heilige Geest, kom. Lléname, Señor, vervul mij, con Heer, tu preciosa unción. met die geweldige zalving. Dios que hace algo. God wil iets doen. Wie gelooft dat? Ik wil voor u bidden. Maar voordat ik ga bidden, ik wil jou de vierde wapen geven. En dat is de wapen van gehoorzaamheid en dienen. Heel veel mensen zeggen, ik ben naar heel veel landen geweest in deze wereld. Voordat ik pastor werd, was ik een evangelist. En ik ben naar heel veel landen geweest. Ik had het voorrecht vorige week dat onze oprichter hier was uit Amerika. Dat in 50 gente na bem feito tour parte do mundo para nos evangelizar in Amsterdam. Dat er 50 mensen uit de hele wereld kwamen zodat we naar Amsterdam konden evangeliseren. Het privilégio de spend feitje de soorten que sei so de tarde nosso pai ora para riba Zeedijk bij ora para edifício. En ik had de voorrecht om te gaan bidden in Amsterdam op Zeedijk om voor een gebouw te gaan bidden. En de mensen vragen mij. En die met mij deze man ziet. En ik zeg dit nederig. Want ik dien. Je moet jezelf blijven en je moet dienen. Je moet niet dienen voor het aangezicht van mensen. Net zoals wij zeggen slijmen. Je moet niet dienen om te slijmen. Nee, in het huis van God is dat niet.
Als je geroepen bent, dan ben je geroepen om te dienen. En mensen vinden het raar dat ik met hem samen in zijn vliegtuig heb gevlogen. Alleen wij tweeën. Het is belangrijk dat wij moeten begrijpen dat het dienen, dat het een relatie is, dat een verlangen is dat je Heer wilt kennen, maar je wilt ook je pastor kennen en zijn vrouw kennen. Want er is een zalving dat van boven komt naar beneden. En heel veel mensen begrijpen dat stuk niet. Want wij leven in een wereld dat de mensen zeggen, ik hoor ook van God. Het is dezelfde persoon als ik. Maar de roeping, als je geroepen bent om te bedienen, het komt niet van jezelf. Want ik wilde eigenlijk geen pastor zijn. Laat mij achter mijn drum zodat ik kan spelen, want daar woon ik. Laat mij zingen en God aanbidden. En laat mij mijn leven leven. Maar als God jou roept, je kan niet van hem weggaan. Want God heeft zijn methode om jou in een hoek te zetten. En je moet jezelf geven. Je moet jezelf gewoon overgeven. Je moet jezelf overgeven. Broeders en zusters, als ik het overnieuw moet doen, zal ik niet met God gaan strijden. Want ik heb mezelf 3 keer in intensive care gevonden. Ik heb door heel veel dingen doorgemaakt. Heel veel dingen. Ik werd ziek. En ze zeiden dat ik ging dood. Maar hoeveel van ons weet dat God het laatste woord heeft? Ik had een probleem met mijn lever. Ik ben helemaal naar Amerika. Maar laat me u één ding zeggen. Als God een plan met je leven heeft, de vijand kan pijlen naar je sturen. Maar je roeping ga je niet wegnemen, want God heeft het laatste woord. Hij heeft het laatste woord. 7 jaar geleden, mijn oudste dochter is ziek geworden. Ik heb van alles gedaan. Ik ben naar Nederland gekomen. Zij kreeg kanker. Zij is in mijn handen overleden, in mijn armen. 7 jaar geleden. Ze heeft haar bachelor ontvangen in de universiteit. Maar ze kwamen thuis om haar te geven. De decaan is naar huis gekomen om haar te geven. 22 augustus. 2 september overlijdt zij in mijn armen. Ik mis haar en soms sta ik op gebroken. Maar één ding weet ik. Hij is bij de Heer. Zij is bij de Heer. Zij is bij de Heer. En net zoals zij tegen mij zegt, papa, ga door. Ga door met het preken. Ik ben al daar. Dingen kunnen gebeuren in het leven. Dingen die gebeuren die zegt, waar is God? Maar God heeft niks te maken met de ziekte en overlijden. De Bijbel zegt, de zon gaat op voor de rechtvaardigen. God heeft niks te maken met ziekte.
Weet je wat ik ben gaan leren? Soms geneest God en soms neemt Hij. En ik wil u laten weten, alle geliefde broeders en zusters, God is zo goed. Geen ene moment was ik boos op God. En ik kan ook niet boos worden op God. Want ik weet dat God niks te maken had met het ziekte van mijn dochter. God is hier. En de vijand zoekt. Want zolang wij in deze zondige wereld leven, dan zal de vijand komen met allerlei dingen. Maar pastor, een man. En hoe kan zo iemand doodgaan als Billy Graham en hij had Alzheimer? Waarom? Maar God had niks te maken met dat. David Wilkerson. Nos fundador, Nicky Cruz promedio, nos pastor Sonia Gonzoni. Deze man die reed op de snelweg en hij botste. En de mensen zeggen, hoe komt dat? Maar God heeft niks te maken. Ik wil dat wij iets begrijpen. Het maakt niet uit wat er gebeurt. God blijft goed. En God zei, er is alleen één die goed is. In leven kunnen wij pijn krijgen. Maar God zal je kracht geven om hem te aanbidden. En hij zal je voorbereiden zodat we als naar de hemel gaan, kunnen wij hem blijven aanbidden. Hij zegt, er zal geen pijn meer zijn. En er zullen geen tranen meer zijn. God blijft goed. Ik wil voor u bidden. En ik wil u dit vragen. Dit is uw pastor en dit is de vrouw van uw pastor. Gelooft u dat God hun geroepen heeft? Ik ben heel serieus met dit. Waarom? Ik wil u iets leren. Als jij God eert, dan eer je ook de persoon die God heeft gestuurd in jouw leven. Tegenwoordig, de generatie die tegenwoordig is. Maar het is, dan zeggen ze, maar het is dezelfde persoon als ik. De generatie van tegenwoordig respecteert niet. Er is een zalving. Er is een waarde dat God heeft ingesteld. Dat je niet kan overtreden. En daarom krijgen heel veel mensen problemen en ze weten niet. En de problemen blijven komen. Maar als je weet wat de gedachte van God is. Want je pastor heeft niet gezegd van ik wil een pastor zijn. Dat werkt niet zo. Ik wil bidden. Maar voordat ik ga bidden, wil ik eerst een Bijbeltekst lezen. Want heel veel mensen geloven niet. Maar Paulus schrijft het. Hij schrijft het in Hebreeën. Gehoorzaam je leiders en zeg wat ze doen. Want hij zorgt voor u. Want ze moeten rekenschap geven aan God. Als u gehoorzaamt, en dan zullen ze met plezier hun werk doen. Maar als u niet gehoorzaamt,
dan zal de werk een last worden. En dat zal u niet. Amen. Geloof je dat? Ik wil een zegen zijn voor mijn pastor. Waarom? Want mensen zeggen, ik begrijp het niet. Ik dien God. Maar het woord van God is zuiver. Ik lees een vers. God heeft zijn wegen om te werken. Zus, met de Bijbel zegt, ik na Engels. Pero vertaal me, kiko daar met u daar. Het is aqui nanang den 1 Juan capítulo 4. Botei nanang? Amen. Het is den versículo 2. No one has seen God at any time. Niemand heeft ooit God aanschouwd. Niemand heeft ooit God gezien. If we love one another, si nos estima otro, indien wij elkaar lief hebben, Dios te vive de nos, blijft God in ons. Anto su amor abira perfecto de nos. En zijn liefde is in ons volmaakt geworden. En kijk naar vers 20 wat hij zegt. If someone says, I love God and hates his brother, he's a liar. En indien iemand zegt, ik heb God lief, doch zijn broeder haat. He who does not love his brother whom he has seen, how can he love God whom he has not seen? Dan is hij een leugenaar, want wie zijn broeder die hij gezien heeft, niet lief heeft, kan ook God die hij niet gezien heeft, niet lief hebben. Dios no te compartir su gloria con ninguém. God verdeelt zijn glorie met niemand. Pero Dios sí que para nos honra nos pastores. Maar God wil dat wij onze pastors eren. Lanta comento, lanta para ga opstaan met mij en ik ga bidden. Zodat de doorbraak kan komen. De doorbraak kan komen. Vader, in de naam van Jezus Christus. In de naam van Jezus. Obediencia. Gehoorzaamheid. Halleluja. Quem que está fiel al Señor? Wie wil trouw zijn aan de Heer? Weet u? Wij leven in deze wereld, maar wij zijn niet van deze wereld. En God wil iets speciaals doen. Als u wil dat ik een gebed met u doe, wil ik niet dat u naar voren komt. Vandaag gaan we iets speciaals doen. God zal je niet iets geven als je het niet wilt. We gaan een lied zingen. Als jij wilt dat de zalving die op uw pastor is, op jou zal komen, dan ga je naar je pastor toe en dan zeg je, pastor, zet uw handen op mij. Elke keer als ik naar mijn pastor ga, ik ga naar de moederskerk en dan zeg ik, als ik een kans krijg, zeg ik, kunt u uw handen zetten op mij? Waarom? Het is Bijbels. Ik wil u iets laten zien. Exodus 33. In Exodus 33, vers 11, is er iets heel belangrijk in het woord van God. Als je niks wil, of als je iets niet wil, God zal je niet geven. God zal niet iemand dwingen. Exodus 33. Herinnert u Mozes? En Joshua. Joshua diende Mozes.
En hij ging naar Mozes toen de mensen profeteerden. Er zijn mensen die aan het profetiseren zijn. Moet ik zeggen dat ze moeten stil zijn? En toen zei Mozes, nee, laat ze. En kijk naar het woord van de Heer. Vers 11. Hij zegt, Senhor estava tapapia com Moisés cara a cara, maneira qualquer de tapapia com seu amigo. Depois que Moisés estava tapapia acampamento, bij acampamento bij seu servidor, en Judinon, se não estava sali voor je tent. Agora tenho que compreender, na mira com ora Moisés, Joshua que está sirvi. Toen Joshua die diende, het sirvi Moisés. Hij diende Mozes. Hij diende Mozes. Je moet begrijpen. Quando Moisés estava na sala e papi com o Senhor, ele também sua cara toen esplendor, sua cara estava a brilhar. Toen Mozes klaar was met praten met de Heer, hij kwam naar beneden, maar je ziet de straal op zijn gezicht. A chance que lá bij com Moisés, denk tent caminho de Deus dat met com Moisés. Dus de kans dat hij kreeg om naar de tent te gaan, waar God met Mozes ontmoette. Je moet begrijpen. Que mendi Moisés alanta bij. Mozes stond op. En hij ging terug naar de kamp. En Joshua zei, oh. Dus hier krijg je dan de zalving. Dus betekent, dan moet ik hier blijven. Om ook de zalving te krijgen. Zo werkt het. Maar je hebt geen andere manier. Er is geen andere manier om te kijken waar de zalving vandaan komt. Het is op de man van God. Het is op de vrouw van God. Halleluja. Halleluja. Zie me Dios. Ja, mijn Heer. Halleluja. Toca, Senhor. Senhor, laat een traspasso binnen. Senhor, es naam kuta. God, geef mij een doorbraak. Senhor, es naam, Senhor, kuta. Nanta duda, Senhor. God, al diegenen die twijfelen, geef ze een doorbraak. Pastor, me traspasso na manhã, Senhor, door die ter coragem de ponder me pastor. Kom botas je saak. Want mijn doorbraak is gekomen. Om door mijn pastor te vragen hoe hij doet. Lléname, lléname, Señor, con tu preciosa unción. Oh, ven, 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 Espíritu de Dios. Ven, Espíritu, ven. Oh, kom, heilige God, heilige lléname, Señor. Vervul mij, Heer. Con tu precioso, purifícame. Aleluya, aleluya. Con tu poder, purifícame y lávame, renuévame, restaurame, Señor. Aleluya. Con tu poder, aleluya. Purifícame y lávame, renuévame, restaurame, Señor. Te quiero conocer. Opa traspaso también, mi hermano. Ven, Espíritu, ven. Lléname, Señor. Y lléname. Oh, Señor, te mira por Señor, te mira por con tu preciosa unción. Aleluya. Ven, Espíritu, como traspaso también. Que batalla no te gana acaba del nombre de Cristo Jesús. Del nombre de Cristo Jesús. Sí, mi Dios.
tu preciosa unción. Purifícame y lávame, renuévame, restaurame, Señor. Del nombre de Jesús, del nombre de Jesús, del nombre de Jesús, del nombre de Jesús. Purifícame y lávame, renuévame, restaurame, Señor. Toque mi Dios, Con tu poder, toque Señor. Sanación, sanación. purifícame y lávame, renuévame, restaurame, Señor. Con tu poder, purifícame y lávame, renuévame, restaurame, Señor. Con tu poder, purifícame y lávame, renuévame, restaurame, Señor. Dios, un plan como vida. Estimamos, te mira gozo, con lo contagioso. Oh, del nombre de Cristo Jesús. Del nombre de Cristo Jesús. Roba tu escondura de arma. Roba tu cargador de arma. Del nombre de Cristo Jesús. El blanco Dios te invabo. Del nombre de Cristo Jesús. Toque, Señor. Jesús. Touch your Jesus. Touch your Jesus. Touch your Jesus. Touch your Jesus. Shekerere la voceria. Yes. Nombre de Jesús. Oh, toque mi Dios. El nombre de Jesús. Nombre de Cristo Jesús. Dios que hacía algo especial. Oh, mi hermano. Pastora, ora fe. Pastor, Dios se llame. El otro huesco duro de arma pago. Que batallan que ti. Con Dios lo toqué. Dios lo lanté. Oh, luego de un pilar. Luego de un testimonio de Dios, su grandeza. Del nombre de Cristo Jesús. Del nombre de Cristo Jesús. Dios te amo. Espíritu de Dios all over you. Yes, Jesus. Bless her. Thank you, Jesus. Purifícame y lávame, avivamiento estaba en Dios te ha preparado. Avivamiento, Dios te va a hacer algo. El nombre de Cristo Jesús. Toque, Señor. Oh, fuente de agua vivo lo sale por el nombre de Cristo Jesús. Restaurame, Señor, con tu poder. Oh, Dios te amo, mi hermano. Dios te amo con traspaso también. No te has fallado. No te has fallado. Que la cena no Señor. Es tu Dios fiel. No lo abre puertas. Él quita tu lágrima. Él lo quita nada. Y cambia para gozo. Es Dios que nos está sirviendo en el nombre de Cristo Jesús. Lávame, renuévame, restaurame, Señor, con tu poder. Oh, aleluya. Purifícame y lávame, Aleluya. renuévame, Oh, aleluya. restaurame, Señor. Te quiero conocer, Señor. Te quiero conocer, Toque, Señor. Dios tiene un plan, tiene un plan, tiene un plan, tiene un plan.
Dios te amava, Hopi. Senhor, O passado passa, Dios te costa novo para na caminha. E te costa novo para lo bendicionavo, lo botar luz. Senhor, Lo brilha. Tu costa com México ne lota bendicionar. Tu costa com papi, lo papi a vida. Shatara la vaqueria você. Danke mi Dios, família humana, mi Dios. Senhor, Se Dios quer fazer algo novo, vem a igreja aqui. Oh, traspasse una tabini, por nos trazer junto de união. Satanás que traz divisão, pero Dios que traz união e bendição. Era você, era você. Oh, yeah. Jesus, touch. God, thank you, Dios. Thank you, Dios. E te ora para tu rende. Senhor, Ora para tu rende. No nome de Cristo Jesus. Shatayara la vaqueria, la vaqueria. Jesus, Jesus, Jesus. Deus te Deus te amo. Deus te amo. Deus quer se mostrar grande. Deus quer se mostrar com os nossos que quer se mostrar Senhor, touch, te Jesus. quero conhecer. Senhor, te quero conhecer. Senhor, te quero Aiuti David nella vita. Delle misericordia. Senhor, te quero conhecer. Senhor, Aleluia. Mi chiesi oração para tu per igreja aqui. Ik wil bidden voor de hele gemeente. Mi che ora para pastor David. Ik wil bidden voor pastor David, Pastora Genesis. pastor Yuna. Genesis, kinderen. Mi che ora para intera igreja. Ik wil bidden voor de hele gemeente. Coisa me pobisavo sì. Eén ding kan ik u zeggen. Espírito de Deus. De geest van God Está fuerte en casa aqui. is krachtig in deze huis. E Deus quer fazer algo. En God wil iets doen. Não algo novo, é que traz avivamento. Niet iets nieuws, maar hij wil opwekking brengen en doorbraken. Zodat wij getuigenissen kunnen dat God heeft gedaan. En wat God heeft gedaan. Halleluja. Vader Heer, komen we voor uw troon van genade. En mijn God, uw Heer, cuida cada irmão aqui. Zorg voor elke broeder en zuster. Senhor, e laga crescimento. En laat de groei toma lugar. Plaatsvinden. Pas sobre a palavra da bisa. Want uw woord zegt. Pablo a planta. Paulus heeft geplant, gezaaid. Pero Senhor, a la largo Senhor, Tabot solta traz crescimento. Maar u alleen brengt een groei. Mas sobre um Deus grande. Want u bent een grote God. Um Deus todo-poderoso. U bent een almachtige God. E um Deus que estima cada de nós. En u bent een God die van ieder van ons houdt. Dus daarom bid ik voordat uw liefde in deze huis. Quita tudo, Senhor. Cos de inimigo, quita tudo desunião, quita tudo pelo que o inimigo te tira, Senhor. Mas sobre botou escudo ronde inteira a congregação aqui, Senhor. Dank u para o amor. Dank u voor uw liefde. Dank u para o poder. Dank u voor uw kracht. E dank u por coisas que o vai seguir assim. En dank u voor alle dingen die u blijft gaan doen. Dank u por traspasso que está na caminho. Dank u voor uw doorbraak dat onderweg is. Dank u, Senhor. Dank u, Heer. Dank u, Senhor. Dank u, Heer.
Tora pe yuna kita me Señor. Ik bid voor deze kinderen. Zorg voor hun zegen. Zij laten kinderen bij u komen. Señor, bendicionanan, cuidanan, Señor. Heer, Señor, nos zegen vive en el laatste tempo dan voor abot een plan para cada un die ayunan. en u heeft een plan met al deze kinderen. Señor, se ma dank u lo cual Wij danken u voor wat u doet. En dat u blijft doen. In de naam van Jezus Christus. Halleluja. Aleluya. Halleluja. ¿Cuántos recibieron palabra de Dios? Hoeveel van u heeft het woord van God ontvangen? ¿Cuántos recibieron palabra de Dios? Hoeveel van u heeft het woord van God ontvangen? ¿Cuántos entendieron cómo se recibe el traspaso? Hoeveel van u heeft begrepen hoe je de doorbraak krijgt? ¿Cuántos entendieron cómo se recibe el traspaso? Hoeveel van u heeft begrepen hoe je de doorbraak krijgt? Dios es bueno. God is goed. Dios siga bendiciendo al pastor John. En God blijft de pastor John zegenen. Su esposa, su iglesia. En zijn vrouw, de gemeente. Su familia. Zijn familie. Que Dios te siga usando. En dat God u blijft gebruiken. Grandemente. Groot. El miércoles estábamos hablando del río de agua viva. En woensdag hebben wij gesproken over de levende rivier. Amén. Estábamos hablando de ese el woensdag. Y el pastor lo trae otra vez. En de pastor brengt het nogmaals. Dios trae confirmación a su palabra. En God brengt bevestiging op zijn woord. Dios trae confirmación a su palabra. God brengt bevestiging. Dios trae confirmación a su palabra. God brengt bevestiging aan zijn woord. La Biblia dice hay diferentes dones. De Bijbel zegt er zijn verschillende gaves. Pero el Espíritu es el mismo. Maar de geest is hetzelfde. El Espíritu es el mismo. Maar de geest is hetzelfde. El Espíritu es el mismo. De geest is hetzelfde. Y yo sé que Dios ha hablado aquí hoy. En ik weet dat God heeft gesproken vandaag. Y yo sé que Dios tiene planes para esta congregación. En ik weet dat God plannen heeft voor deze bediening. Dios tiene planes con tu vida. En God heeft een plan met je leven. Dios quiere hacer lo que Él dijo que va a hacer. En God zal doen wat hij zegt dat hij zal doen. Pero necesitamos entender los puntos que trajo el pastor. Maar wij moeten begrijpen de punten die de pastor heeft y gebracht. debemos practicar lo que hemos escuchado hoy. En wij moeten het in praktijk brengen wat wij gehoord hebben. Si no, no vamos a recibir ningún traspaso. Want anders krijgen we helemaal geen doorbraak. Tenemos que hacer lo que Dios habló a través del pastor. Wij moeten doen wat God heeft gesproken door Tenemos de pastor. que ponerlo en práctica lo que Dios habló a través del pastor. Wij moeten in praktijk brengen wat God heeft gezegd door pastor. Es la única forma. Het is de enige manier que Dios va a hacer. Dat God zal gaan doen. Todo lo que Dios te ha prometido. Alles wat God u beloofd heeft. Y todo lo que Dios me ha prometido a mí. En alles wat God Dale mij a Dios un beloofd fuerte heeft. aplauso. Geef God een klapoffer. Nuestra hermana Gideon. Halleluja. God zegen jullie broeders en zusters. Dios bendicionar vos nang turmi rumanang. We gaan even over naar het offer. Nós está bij na e parte de ofrenda. Ik wil aan ieder vragen om het offer voor te bereiden. Ik wil die keer pedir para voorbereid voor offer. Voor de mensen thuis, je kan een QR-code scannen. Para gente na casa, bopo scannen QR-code. Voor de mensen hier, je kan het contant in het mandje leggen. Para gente na kinanang, bopo hasiele contant. Je kan pinnen bij zuster Janielle. Bopor pin, zeker Roemang Janielle. Of je kan een QR-code scannen. Of bopor scan een QR-code. Voor een ieder die het offer klaar heeft, wil ik vragen om te gaan staan. Toerende kuti nang ofrenda of nang diezimo. Klaar? We gaan bidden voor het offer. Nos tabay as u oração pe ofrenda e diezimo. Gracias Jesús. Ik wil jullie al vragen om te gaan staan. Mike pidi patur por lantapara. Lieve Heer, ik dank u, Vader. Lieve Heer, ik dank u voor het offer, Heer, dat gegeven gaat worden, Vader. Ik wil u vragen om het offer te zegenen, Heer. Ik wil u vragen om een ieder te zegenen die vandaag gaat geven, Vader. Ook een ieder die niet in staat is om te geven, wil ik vragen om te zegenen. Zegen hun financiën, Vader. Geef ze een doorbraak in hun financiën, Vader. Want uw glorie is groot, Vader. In Jezus' naam, amen. Amen. U mag naar voren komen en het offer geven.
sade. Biere suku prisiri. Amanda Yesus sade. Ande yu pisi. Ande yu baka. Ande anu se. Opo anu praise. Ande yu pisi. Ande yu baka. Ande anu se. Opo anu praise. Siri da galui. Dansi di da galui. Alza nombre de maestro, alza nombre de maestro, alza nombre de maestro, háganos alce, alza nombre de maestro, alza nombre de maestro, alza nombre de maestro, háganos alce. Señor da viva Memeli, alabanza de su pueblo. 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 Halleluja, God is groot, amen. Dios es grande, amen. We gaan even, voordat ik naar de mededeling ga, wie is er vandaag voor het eerst in onze gemeente? Welkom broeder. Welkom broeder en welkom zuster in onze gemeente. God houdt van jullie en wij houden ook van jullie. Nou, zuster Nati, wel heet daar welkom. Bienvenida a casa de Dios, altar de oración. Amen. Dios te ama y nosotros también. Amen. Dan gaan we verder met de mededelingen. Wie zie ik volgende week zaterdag met de sportdag? ¿Quién lo va a mirar en el sportdag otro simán? ¿A quién vamos a ver en el día de deporte el sábado? Wie heeft er zin in de sportdag? Volgende week zaterdag hebben wij een sportdag vanaf 9 uur 's ochtends, volgens mij. In Zwolle is het. En we hebben ook een fundraising voor barbecue. Tenemos este sábado a las 9 de la mañana estaremos en Zwolle con nuestro día de deporte, día de familia y también tenemos barbecue. Wees welkom. Sea bienvenido. Het was vorig jaar superleuk en gezellig. El año pasado era de gran bendición. Dus we gaan het dit keer nog een keer overnieuw doen. O sea, este año vamos a hacerlo aún más mejor en este año. Amen. Ik wil jullie allemaal uitnodigen voor onze Bijbelstudie en bidstond aankomende woensdag om 7:30. Queremos invitar a cada uno este miércoles a nuestro estudio bíblico y día de oración, miércoles a las 7 de la noche. 7 uur? Ja, Oh, 7 uur. Ten aan de galat.
Anders komen ze te laat, zegt de voorganger. Hier in Meppel. En volgende week zondag zijn we er weer om 1 uur met onze opwekkingsdienst. Y el domingo que viene también estaremos aquí a la 1 de la tarde en nuestro domingo de avivamiento. God zegen jullie, een fijne en gezegende week en Dios tot bendiga a volgende cada week. uno y que tenga una feliz semana lleno de bendición. Pastora, wil je sluiten in gebed? Aleluya. Dios le bendiga. God zegen u. Le pido a todos los casados, a los que se van a casar, por orar para el matrimonio y para cerrar en oración Ik también. wil elke echtpaar naar voren roepen, of de mensen die getrouwd zijn naar voren roepen, diegenen die gaan trouwen ook naar voren roepen. Aleluya. Amén. Gloria a Dios. Gloria a God. Aleluya. Gloria a Dios. Se metió Dios. Aleluya. Santo. Bueno, vamos a orar. Laten we bidden. Padre amado, Dios de amor, te damos honra y gloria, mi Dios, en esta tarde, reconociendo, Padre, primeramente que tú eres Dios, que tú eres Rey de Reyes y Señor de Señores, Señor. Te presento, mi Dios, a cada persona que está aquí al frente, cada pareja, Padre Celestial, cada esposa, cada esposo, mi Dios. Tú lo conoces a cada uno de ellos mejor, Padre Celestial. Tú sabes lo que cada uno de ellos necesita para que cada uno mutuamente se complimente, Padre Celestial. Y yo te doy gracias porque tú le vas a dar sabiduría para ellos saber cómo dirigir su hogar y dirigir su matrimonio. Y que sea tu Espíritu Santo ayudando, guiando, Padre Celestial. Y que entiendan que tú eres el centro, Padre Celestial, de cada relación. Primeramente, ante de todo, que tú eres el centro de todo, mi Dios. Te doy gracias, mi Dios, por este tremendo servicio, Padre Celestial, que tuvimos, mi Dios. Gracias por el pastor John. Bendice su vida, mi Dios, que vino a darnos esa palabra que necesitábamos, Padre Celestial. Y que sea cada persona, no solamente que escuchó la palabra, que lo puedan poner en práctica, mi Dios, para que pueda hacer una diferencia en su vida y que mañana pueda dar un testimonio de eso. Te doy gracias por las personas que no pudieron llegar, mi Dios. Tú lo sabes por qué, mi Dios. Que sea tú, Señor, abriendo caminos a los que tienen que llegar, mi Dios. Y yo te doy gracias por cada uno de los que pudieron estar aquí, y bendice su vida en el nombre de Cristo Jesús. Amén y amén. Amen. Amén. Dios le bendiga a todos. Saludos a su hermano y hasta el miércoles, God zegen u en tot si Dios woensdag, quiere. Amén. met Gods wil. Somebody shout Jesus. Come on, shout Jesus in the room. We know what the power is. I need somebody to just shout Jesus.